Hoi, jij hebt gekozen voor de Rosé Bertola de Cat Wine. En hij is van Pio del Ramo. Het mooie fles met de kat met de roze ogen. Een wijn. Deze wijn komt uit het warme Spanje, uit de buurt van Gomila. Dat ligt ten zuidwesten van Madrid en wat meer zuidoostelijk van Valencia. Een mooi gebiedje, Gomila. De wijnmaker Pio del Ramo verbouwt al zijn hele leven wijndruiven, olijven en pistachenootjes op biologische manier. Hij verkocht de wijndruiven aan de producent en die maakte er dan wijn van. Maar zijn grote wens was om zelf wijn te maken en olijfolie. En vanaf 2007 heeft hij een eigen wijnmakerij, een eigen bedrijf opgericht en maakt hij ook zijn eigen wijnen. Waaronder deze mooie rosé. Hij heeft wijngaarden in de bergen liggen op zo'n 400 tot 700 meter hoogte. En dat is gunstig, want in dat hele warme klimaat hebben de wijndruiven ook koelte nodig. En door die hoogte krijgen ze 's nachts de koelte en daardoor rijpen de druiven heel gelijkmatig. En zodat de zuren en de suikers goed in balans blijven. En daardoor, door die gelijkmatige rijping, krijgen ze ook dat komt een goede aan de smaak. Nou, de smaak, de rosé die heeft wat bloemige aroma's, met ook wat frambozen en aardbeien, een klein beetje kruidigheid. En in de smaak zit ook die kruidigheid weer, een beetje de kruidigheid van tijm en echt het pruimen, de pruimensmaak. En dat is... dat klopt, want hij is gemaakt van Monastrell. Monastrell is dezelfde druif als Mourvèdre uit de Provence. Dus van dezelfde druif maakt hij deze wijn. Een prachtig, mooi Spaans glas voor een mooie, warme dag. De wijn kan je heel mooi combineren met bijvoorbeeld scampi's, zeefruit, risotto met gebakken garnalen en wat citroen en limoen. Maar als je nou niet van vis houdt, kan je ook lekker nog salade met gerookte kip. Of met bijvoorbeeld lekkere geitenkaas. Nou, ik zou zeggen, proost en geniet ervan. Dag!